Welkom bij een nieuwe aflevering van Stoomverhalen. Een 25-delige podcastserie met verhalen over het ingenieur D.F. Woudagemaal. Vandaag voor de podcastmicrofoon een directielid van Wetenskip Friesland, die ons onder andere vertelt hoe het is om een werelderfgoed in de gereedschapskist van het Friese Waterbeheer te hebben. Je bent ook secretaris van de stichting Vrienden van het Woudagemaal, waar we natuurlijk ook graag meer over willen weten. Wendy Zuidema, welkom. Dankjewel Renate, leuk je weer eens te zien. Ja. Zeg Wendy, wat is jouw persoonlijke relatie met deze kathedraal van stoom? Ja, ik vind het gemaal, maar vooral ook de plek, gewoon een ontzettend fijne, mooie, vredevolle plek om te zijn. Elke keer als ik hier ben, ben ik gewoon trots dat wij ervoor mogen zorgen binnen het Wetenskip. Dat je een UNESCO werelderfgoed in je pakket hebt, zeg maar. Maar ik voel het gewoon aan alles, aan de mensen die hier werken, de blijdschap van de mensen die hier komen. Het is gewoon een hele bijzondere plek. En wanneer zag je het voor het eerst? Ja, eigenlijk gewoon toen ik hier aan het werk was. Nee, dat is niet helemaal waar. Ik ben vanuit Brabant naar Friesland komen wonen vanwege de liefde. En in mijn integratietraject, zal ik maar zeggen, een inburgeringstraject in Friesland ben ik door mijn man hiermee naartoe genomen. Maar toen was het niet aan, zeg maar. Dus ik heb toen gewoon de plek gezien. Dat mysterieuze beeld met het stoom had je toen nog niet gezien? Nee, dat nog niet. Nee. Dat kwam later toen je directeur werd? Zeker, ja. En wanneer kom je dan als directeur van het Wetenskip in aanraking met het gemaal? Hoe kom jij het dan echt tegen in je werk? Nou, eigenlijk op verschillende manieren. Natuurlijk als het aan moet of niet. Dat is altijd een spannend moment, want dan is er al iets aan de hand. Dan broest het al, zeg maar, in de maatschappij, maar ook gewoon binnen het Wetenskip. Gaat het aan, gaat het niet aan. Want dan gebeurt er veel mensen die erbij betrokken zijn. Dus dat is altijd wel een moment waar je ook goed moet afwegen. Dat is de werkkant, zeg maar, ervan. En de andere kant is ook in de educatie- en publieksfunctie die het heeft als UNESCO Werelderfgoed, zien we gewoon heel veel kansen om het werk van het waterschap te laten zien aan de mensen. Ook een stukje mee te werken aan klimaatbewustzijn. Dus aan die kant kom ik het ook regelmatig tegen. Ook gewoon als ontmoetingsplek. Het is gewoon een hele mooie, bijzondere plek die je ook met anderen wil delen. Dus ik voel me er ook wel ambassadeur van, eerlijk gezegd. En hoe vind je dat het er momenteel bij ligt? Ja, ik ben er heel blij mee. We hebben rondom het 100-jarig bestaan daar naartoe werkend een aantal ingrepen gedaan in de omgeving en het op te knappen. Zowel de expositie als aan de buitenkant met de huisjes en andere entree. En we hebben net Vloed gehad, de theaterspektakel. Dat was toch wel heel... een hoogtepunt ook voor mij. Daarmee is het heel goed in de etalage gezet. Nou, dat hoort natuurlijk ook bij die publieksfunctie waar je net al aan refereerde. Maar neem ons ook even mee in het belang van het Woudagemaal voor het waterbeheer. Want er zijn ook wel mensen die denken, zo'n stoomgemaal, dat is toch niet meer van deze tijd. Maar hoe onmisbaar is die nog voor Friesland? Ja, die is echt onmisbaar nog op het moment dat we echt veel water hebben. En vaak is dat ook nog in combinatie met een bepaalde windstand of windsnelheid, windsterkte. Dat het toch echt nodig is om het nog aan te zetten om het water uit het systeem te krijgen. Anders is er gewoon nog veel te veel wateroverlast op allerlei plekken in Friesland. We hebben bijvoorbeeld 1 keer gehad in de coronatijd, rondom kerst. Toen spande het er ook en toen... was de kerst waar we weer voor het eerst met 4 mensen bij elkaar mochten komen. Ja, en toen regende het heel hard en we hadden storm erbij. Toen zei ook van wat doen we nou? Hè? Als we via de technische kant kijken, dan moet het gemaal eigenlijk aan. Maar toen hebben we er toch voor gekozen om in afstemming met een aantal gebieden te zeggen, hier komt het water straks wel. Jullie gaan wat wateroverlast hebben. Maar besluiten om het gemaal niet aan te zetten om de mensen ook rust te geven in de kerst. En dat heeft op zich goed uitgepakt, maar daar hadden we ook wel een beetje geluk bij. Dus dat het niet nog veel meer regende, want anders had het echt wel aangemoeten. Dus de sociale ontmoeting, wat eindelijk weer mocht, ging eigenlijk boven de angst voor nog meer hoogwater op dat moment. Ja, op dat moment wel. Maar dan moet je wel een beetje geluk hebben dat het water ook niet nog echt veel meer uit de hemel komt. Het moet wel echt kunnen. Ja, het moet wel echt kunnen, want anders zetten we het gewoon aan. Ik bedoel, je kunt het niet hebben dat er veel te veel wateroverlast is. En je zei al van met hoogwater en slecht weer, dan broest het al binnen het Wetenskip. Ja.
Wetenskip. Maar hoe broest dat dan? En wanneer komt het bij jou? Ben jij ook degene die uiteindelijk moet meebesluiten van ja, we zetten hem aan? Of hoe lopen die lijntjes? Ja, we hebben boezembeheerders die houden het hele systeem in de gaten, het hele watersysteem in Friesland. En wij kunnen met ons watersysteem ook bijna overal het water krijgen, behalve in Zuidoost-Friesland. Dus het is ook echt dat je het voor heel Friesland in de gaten moet houden. Dus zij geven dan op een gegeven moment aan, nou, met deze regenval die komt en nog meer, dan gaat de water stijgen. Het waterpeil heet dat dan. Dat stijgt en als dat boven een bepaalde norm is, dan ga je gewoon op allerlei plekken wateroverlast krijgen. En dat wateroverlast willen we niet, want dat heeft meteen invloed op bijvoorbeeld de oogst of het kunnen laten groeien van bepaalde gewassen. Dus dat heeft echt veel impact op de landbouw in Friesland. Dus als we dat seintje krijgen van, eigenlijk moet het gemaal aan de komende tijd, want we willen water afvoeren, dan vindt er afstemming plaats, zoals wij dat noemen, in de lijn, met manager en directie en het bestuur. Want het is prachtig als het aangaat, maar het kost ook best wel veel geld. En wie geeft dan de finale go van ja, groen licht, hij moet aan? Dat doen we samen. Dat is een teambesluit van bestuur, directie en natuurlijk de boezembeheerders. Ja, en ik zie aan alles aan je van je bent trots op het gemaal, je zit een trots directielid. Maar goed, het houdt natuurlijk ook wel wat in om dan een erfgoed in je gereedschapskist te hebben. Wat betekent het voor jullie om een UNESCO-gemaal eigenlijk in jullie kist te hebben? Ja, dat betekent gewoon echt heel veel. Want kijk ook maar in deze tijd, waarin er zoveel onrust is in de wereld. En ja, waar UNESCO voor staat om vredevolle plekken in de wereld te hebben waar mensen kunnen samenkomen, ongeacht wat ze met zich meebrengen. En dan door middel van wetenschap en cultuur, educatie, de boodschappen uit te dragen. Ja, dat schept gewoon, dat geeft gewoon een bepaalde verantwoordelijkheid om daar ook mee in stand te houden. En in stand houden tegen wil en dank kan natuurlijk niet. Kan niet tegen altijd alle kosten. Maar ja, dit heeft gewoon nog echt zijn plek. En het dan laten delen. Het kunnen laten zien aan zoveel mensen wat het ook betekent om 100 jaar geleden al zo'n visie te hebben. Ik denk dat ze 100 jaar geleden zegt, megalomaan. Moet je die tegeltjes kijken. En Doe eens gewoon. Ja, en moet je kijken hoe groot. En het is eigenlijk luxe en dat blinkt allemaal. Maar 100 jaar later hebben we het gewoon nog steeds keihard nodig. Dus je moet ook als bestuur, als overheid, moet je vooruitkijken en soms keuzes durven te maken. En dan vind ik het ook aan ons om te laten zien dat dat ook hele goede keuzes kunnen zijn. En dat je daar dus ook trots op mag zijn. Maar dat zo'n omgeving dus ook is voor de Meanskip. Niet alleen voor het wetenskip en voor het waterbeheer, maar ook laten zien van wat betekent het. En dus hier, die plek is fantastisch. Je kunt de peilverschillen kun je zien. Je ziet het IJsselmeer en de polder die daarnaast zit. Dit is gewoon het verhaal van Friesland, maar ook het verhaal van Nederland. Wat je hier op deze plek kunt laten zien. En het verhaal blijven vertellen is heel belangrijk. In het waterbeheer heeft hij echt nog een rol. Maar het is nooit zo leuk om het over geld te hebben. Maar hoe houden jullie het dan toch ook financieel haalbaar en betaalbaar? Ja, dat is enerzijds door juist het open te stellen. Dus de bezoekersstroom die helpt. Aan de andere kant hebben we hele scharen aan hele trouwe mensen die donateur zijn. Of die met een bedrijf, wij noemen dat een company memberschap hebben. Maar dat is ook een soort van sponsorschap. En ja, dat is heel mooi om te zien hoeveel belangstelling dat er nog steeds is voor de techniek enerzijds en anderzijds dus voor de klimaatproblematiek waar dit aan bijdraagt om het op te lossen. Dus daar hebben we een aparte stichting voor, de stichting Vrienden van het Woudagmaal. Maar wij kijken ook nog steeds naar hoe kunnen we verduurzamen. En hoe kan dat hier? Nou, bijvoorbeeld door een ander soort brandstof. Ik bedoel, we zijn van de kolen gelukkig al een hele tijd af. Maar ja, daarna werd het olie. En we hebben nu gelukkig wat milieuvriendelijkere olie ontdekt die het ook heel erg goed doet. Dus we zijn wel heel blij mee. Maar we hebben bijvoorbeeld ook wel gekeken, kunnen de zonnepanelen op het dak van het bezoekerscentrum? Daar is de constructie niet goed genoeg voor, maar zo proberen wij wel ook energie-neutrale, klimaatneutrale omgeving hier voor elkaar te krijgen. En het Woudagmaal heeft zelf natuurlijk ook een gigantisch dakoppervlak. Of krijg je dan de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed op je dak? En daar heb je al heel goed door. Er zijn wel beschermende elementen. Dus daar moet je heel goed naar kijken wat dan wel kan. Maar misschien moeten we dan ook niet alleen kijken naar
hier in de omgeving, maar ook samen met de gemeente Frieske Marre en met Lemmer. Want een windmolen hoeft natuurlijk niet hier te staan, kan misschien een beetje verderop staan. Dus dat soort gesprekken voeren we dan ook wel. Ja, en jij bent de secretaris van die stichting waar je het net over had. Ja. Hoeveel company members hebben jullie? We hebben een hele reeks bedrijven die verschillende soorten company memberschap hebben, zeg maar. Dus in totaal zijn er zo'n 15 tot 20 bedrijven die ons sponsoren. Er zijn erbij die echt het volle pakket, zal ik maar zeggen, doen. En wat er onder andere bij zit, is dat ze zelf ook hier gebruik mogen maken van de panoramazaal in het bezoekerscentrum. Dus daar zaken kunnen organiseren voor ontvangsten en voor hun klanten. En dat is wel heel mooi om te zien, want zo dragen zij ook bij aan het uitdragen van wat hier gebeurt. En 15, er kan op zich wel wat bij. Ja, mag je altijd hebt een microfoon bij. voor je, dus ik zou zeggen, doe een oproep. Nou, voelt u zich betrokken bij de techniek en voelt u zich ook betrokken bij de opgaves in water en klimaat en bodem? Van harte welkom ons te blijven ondersteunen om het hier heel mooi te houden als UNESCO Werelderfgoed. Ja. Nou, dat UNESCO belangrijk is, dat heb je al een beetje laten doorschemeren in je verhaal. Maar wat nou als het gemaal geen UNESCO-status had? Hoe lag het er dan bij? Ja, dat is toch best lastig te voorspellen, want die vraag die speelt eigenlijk wel van wil je het gemaal in het watersysteem dienst laten houden. En nu is het nog nodig, maar je kunt ook naar allerlei andere oplossingen kijken of dat je eromheen werkt, zou ik maar zeggen. Want het werkt in een systeem. Hè. Er zijn ook andere gemalen die bijdragen aan het drooghouden van Friesland bij veel water. Maar wij vermoeden dat dan die UNESCO Werelderfstatus eraf gaat als het niet meer werkzaam in ons systeem is. Ja, en dat voelt toch ergens niet goed. Zeg maar, je hebt wel een bepaalde verantwoordelijkheid om te laten zien dat die techniek en die technologie die toen bedacht is, dat die ook op dit moment gewoon nog echt toegepast kan worden. En hoe dat je dat dan doet, hè, zo energiezuinig, klimaatneutraal, ja, dat is eigenlijk ook wel gewoon een heel mooie uitdaging in de tijd van nu. En het laten zien wat je betekenis ook is als waterschap. Veel mensen betalen heel trouw hun belasting, maar waar het dan eigenlijk voor is, of dat nou voor drinkwater is of voor schoonwater, of dat de zuiveringen erbij horen bij het waterschap, weten heel veel mensen niet. Dus voor ons is het toch ook wel een hele mooie grote kans om elke keer te laten zien, hier gaat uw belastinggeld naartoe. En hoe komt het dat wij het allemaal maar zo normaal vinden dat wij hier altijd droge voeten houden? Ja. Terwijl daar heel wat voor gebeurt. Ja, ik denk dat juist doordat de waterschappen al 750 jaar bestaan, dat het zo'n onderdeel is van onze maatschappij, dat we zo gewend zijn geweest dat er voor ons gezorgd werd, dat je daar eigenlijk niet meer zo bij stilstaat. Maar door clusterbuien of door extreme droogte, ja, dan kom je pas weer achter van, wat gebeurt er eigenlijk? Wat is er eigenlijk allemaal voor nodig om ervoor te zorgen dat dat dan goed blijft? Dus bijvoorbeeld ook extreme droogte, en dan speelt het IJsselmeer een cruciale rol. Zeker hier in Noord-Nederland, maar eigenlijk voor heel Nederland. Het is onze grootste zoetwaterbuffer. Dus ervoor te zorgen dat er dan weer voldoende water in het IJsselmeer zit, voldoende zoet water. Ja, dat zijn wel hele mooie vraagstukken waar, denk ik, misschien zijn we wel een beetje verwend. Dat we ook wel heel goed ervoor gezorgd hebben. Maar daar ben ik ook wel blij mee en trots op. In een stakeholdersonderzoek hebben wij laten doen 2 jaar terug. Kregen we vertrouwen. Mensen hadden meer dan 80%. Of 7,8 gaven ze voor ons als dat we ons werk gewoon heel goed in. Nou, dat is voor daar mag je heel trots op zijn. Ja, dat is uitzonderlijk voor overheden. En dat is toch wel een heel groot compliment dan. Absoluut, ja. Wij zijn in maart natuurlijk naar de stembus geweest, tegelijk met Provinciale Staten. Ja, over 4 jaar mogen we weer. Wat hoop je dan qua opkomst? Ik weet niet hoe het dit jaar was. Ja, wij zijn wel elke keer stijgende, zeg maar. Het is ooit wel heel laag geweest, zeg maar 40 of onder de 50%. Maar daar zijn we gelukkig voorbij, hè, dat we toch wel meer dan 50%. Maar ik hoop gewoon echt dat 3/4 van de mensen gewoon 75% zou toch mooi zijn. Het is zo'n levensader, dat hele water. En zeker in Friesland, we wonen en we werken met het water. Kom en laat je stem horen. Wie weet helpt deze podcast daar ook bij. Doen we ons best voor. Ja, hartstikke bedankt voor jouw uitleg, wat jij doet, hoe belangrijk het wettenskip is. En zet hem op de komende tijd. Dankjewel.